We staan hier in de drukke vertrekterminal van luchthaven Schiphol. 60 miljoen passagiers per jaar. Vijf decennia geleden was dat nog maar 3 miljoen per jaar. Maar ja, intussen tijd is ook de wereldbevolking enorm gegroeid. Van 3,5 naar meer dan 7 miljard mensen. Dat is meer dan een verdubbeling. Die mensen zijn over het algemeen genomen ook mobieler geworden. Veel gemakkelijker reis je naar verre oorden in deze wereld. En mensen maken van die nieuwe mogelijkheden gebruik. Je kunt begrijpen dat dat de praktijk van het zendingswerk beïnvloed heeft. Het zendingswerk is veranderd, maar de noodzaak is niet minder geworden. Kijk om ons heen. Zoveel mensen, allemaal op reis, naar de eeuwigheid. Jaar geleden is het inmiddels dat vanaf deze plek, de haven van Amsterdam, een boot vertrok met de naam MS Oranje. Op deze boot het eerste zendingsteam van ZGG. Dominic Kuyt met zijn vrouw, de familie ten Voorde en zuster Zonneveld. Een week daarvoor waren ze uitgezonden vanuit de Ahoy-hallen in Rotterdam. En ze vertrokken van hier naar het verre Irian Jaya. 4 weken lang zou de reis duren. Maar het werk werd gezegend. Inmiddels mag het daar een zusterkerk zijn van de gereformeerde gemeente. Woensdag 21 februari 1962. Hier, op deze plek. De wereld is erg veranderd de afgelopen 50 jaar. In een stad als Amsterdam zie je vele nationaliteiten bij elkaar. In het geroezemoes van stemmen om je heen hoor je Duits, Engels, Frans, Spaans, Turks, Arabisch en nog veel meer andere talen. Soms ben je nog maar 2 of 3 handdrukken verwijderd van de binnenlanden van Afrika, sloppenwijken in India of van bergdorpen uit het hoogland van Zuid-Amerika. Zending is niet meer alleen een beweging van het noorden naar het zuiden zoals dat eerste zendingsteam het deed. Het is nu veel diverser geworden. Volken die vroeger ver weg waren, vind je nu dichtbij. Je zou kunnen zeggen, de wereld is de afgelopen 50 jaar complex geworden. Hoe lang zou het nog duren? De ontwikkelingen van de wereld lijken zich toe te spitsen. De enorme groei van de wereldbevolking. Het samenscholen van ontzettend veel mensen in grote steden. De toegenomen mobiliteit en migratie. De opkomst van de moderne communicatietechnologie. En de globalisering die van de wereld eigenlijk 1 groot, drukbevolkt dorp maakt. Alles lijkt zich voor te bereiden op het einde. Maar vanuit de Bijbel weten we dat het einde niet zal komen voordat alle volken bereikt zijn met de boodschap van het evangelie. Daarom is er nog werk te doen. Veel werk. Hier in Amsterdam, waar de gereformeerde kerk ooit groot was en bloeide. Bijvoorbeeld in deze kleine evangelisatiepost Simon de Looyer aan de Looyersgracht. Nog steeds gaan zendingswerkers uit, ook vandaag de dag nog. Vanaf dit platform worden ze uitgezwaaid door het thuisfront dat achterblijft en betrokken meeleeft. Ze gaan naar andere delen van de wereld, waar nog veel werk te doen is. Wist je dat er nog 6600 bevolkingsgroepen praktisch onbereikt zijn met het evangelie? Voor een deel wonen ze onder ons, in Nederland en in West-Europa. Maar voor een nog veel groter deel in Afrika, in het Midden-Oosten. En in Azië. Er is veel werk te doen. Kleine kerkjes hebben toerusting nodig. Het werk gaat door. Er komt veel tegenop. Maar, zegt Lucas aan het einde van de handelingen, het gaat door onverhinderd. Dat is hem. Onverhinderd. Het boek dat we op de zendingsdag uitbrengen. Over de voortgang van het evangelie in de wereld. We belichten dat thema vanuit de Bijbel. Vanuit de dogmatiek. Vanuit de kerkgeschiedenis, vanuit de eindtijdverwachting, vanuit kerk en diaconaat, vanuit de cultuur, de zendingsstrategie, maar ook vanuit persoonlijk perspectief.
Ieder hoofdstuk bevat een aantal theoretische bijdragen. Daarnaast zijn er meditatieve bijdragen en hele praktische case studies. Ieder hoofdstuk wordt afgesloten met een aantal gespreksvragen, waardoor de stof samenverwerkt kan worden. Mensen vanuit alle geledingen van ZGG hebben eraan meegeschreven. We hebben het zo toegankelijk mogelijk proberen op te schrijven. Het is geschreven voor zendingswerkers, voor toekomstige zendingswerkers, voor alle die bij ZGG betrokken zijn, maar ook mensen die met de zending meeleven en graag over zending nadenken. Maar ook voor mensen die gewoon willen nadenken over hun eigen staan in de Nederlandse samenleving. Want ook hier is er veel werk te doen. Daarover gaat dit boek. Onverhinderd.